Vandaag zijn we bij de Watertoren Oostburg. Daar wordt de website onthuldigd en er wordt voor de eerste keer van bovenaan op het trompet geblazen. Ondertussen kun je ook vrienden worden met de woordvrienden met de Oostburgse Watertoren. Wat is jouw bijdrage voor de Watertoren? Ik heb zojuist met de trompet van de Watertoren afgeblazen. Want de actie was hoog van de toren blazen. En, mij is gevraagd om met een trompet een nummertje ervan af te spelen. Vind je het belangrijk dat de druppels op de Watertoren gered worden? Ik vind het wel leuk dat ze deze actie doen. Het is toch iets wat bij Zeeuws-Vlaanderen hoort. En als ze nog een keer overgeschilderd worden, zal je iets beter zien, denk ik. Ja. En nu heb je boven de Watertoren gespeeld. Hoe voelde het? Hoe vond je dat? Het was natuurlijk even spannend. Ja, het is natuurlijk wel hoog. En afwachten hoe de wind met het geluid zou doen. Dat was goed, denk ik. Dus wel leuk om te doen. Ja, dat is een unieke ervaring. Wat is jouw bijdrage voor de Watertoren te redden? Ik heb de website gerealiseerd en die ga ik vandaag onthullen. En vind jij het belangrijk dat de druppels worden gered? Ja, ik vind het zeker belangrijk. Ja, het is toch een symbool voor Zeeuws-Vlaanderen. En die website, wat voor website is dat dan? Ja, het is een website gemaakt redelijk simpel met interactieve formuliertjes. Waar mensen zich kunnen inschrijven als vriend of als sponsor, ambassadeur, om de stichting te helpen met hun actie. Hoe verloopt de actie? Nou, het gaat heel erg goed. We zijn nu een week bezig en we schieten al boven de 500 vrienden. En dat is veel meer dan wij hadden verwacht. Het gaat veel sneller, we ontmoeten heel veel enthousiasme. En nou ja, je ziet het hier achter me, mensen op de zaterdagmiddag komen de Watertoren bezoeken en worden vriend van de Watertoren. Jullie vinden het heel belangrijk dat de druppels worden gered op de toren? Het is heel belangrijk, want wij moeten genoeg vrienden maken. Het is heel belangrijk in het leven om vrienden te maken sowieso. Maar voor ons is dit belangrijk omdat we daarmee aangeven aan de gemeente dat zij echt moeten investeren in het behoud van de Watertoren.